sign of die zodiac energie van de tweelingmensen. En ik moet best wel zeggen bedankt. Sorry for the stone. Welcome all newcomers, omdat ik heb gezien dat best wel veel mensen is bijgekomen. So bedankt daarvoor. Het is een week waar je probeert jezelf om te beschermen. De week begint vanaf 29 tot en met 4 februari. En daar heb je in deze maand, de eerste weken van februari, de energy vibration van de toren. En dit is zeer positief. Dus die energy vibration van de toren en de situatie dat gebeurt. Oké. Dus als we bekijken wat gespeeld en wat situatie gebeurt, je probeert jezelf in deze week om te beschermen. En whatever de situatie is, het gaat tot een eind komen. Voor eens en al, het gaat voor een tijd tot een eind komen. Oké. Oké, dus we gaan even verder. We gaan even bekijken. Want ik ga even iets anders doen. Maandag heb je de energy vibration van de koningin van de cups. De energy vibration van de koningin van de cups. Koningin van de cups is de energy vibration van een vrouw die is 40 jaar en ouder. En draagt de energie van de vis, kreef of schorpionetje. Nou, deze vrouw probeer je een beetje te defeat. Oké. Je probeert de vrouw te defeat. En het gaat je best wel lukken. Oké. Omdat als je realiseert, zij is achter en de defeat is voor. Dus je gaat deze vrouw defeat. Whatever de situatie was, whatever that is getranspire, je hebt de vrouw defeat. Nou, this is weird en dit komt niet vaak voor. Op dinsdag heb je die energie van de 6 van bochel. De 6 van bochel is iets van een karmatic situatie met mensen in een vorige leven. En voor sommige mensen, het is een karmatic situatie. Voor sommige mensen, het is vanuit your childhood. Maar wat ik krijg, het is gewoon een karmatic situatie. Voor sommige mensen, ik ken iets dat gebeurt in de Pluto-jaar dat je op school zat en dat soort of ding. Maar deze zijn situaties dat moeten genezen en gereinigen. En daar komt de toren hier in deze week om te doen. Als we gaan even verder, hebben wij de energie van de moon. En de energie van de moon is een psychic moon. En die energie hier van de moon en deze psychic energy is een sense van een soort of the universal angels and guide come out om te zeggen, ik bescherm je. Maak geen zorgen hierover. Ik bescherm je, oké? Omdat voor sommige mensen daar is een situatie die transpire en het gaat het zo even aan jullie even vertellen. Dan hebben jullie de energie van de 10 van bochel. De energie van de 10 van bochel, oké? En de energie van 10 van bochel is de energie wanneer je heeft een happy, gelukkige family. Een happy, gelukkige family. Maar daar is best wel een situatie dat is gespeeld. Omdat, whatever de situatie dat is gespeeld, is dat deze vrouw, het is zoiets als sommige van jullie realiseer iets in the weekend. En je probeert out of een situatie met deze vrouw uit te komen. Dus deze vrouw kan iemand je
bent verloofd met, of ja, iemand je bent verloofd met, of iemand je bent trouwen met, of iemand je wil gaan trouwen met, of iemand je bent al in een relatie met. Maar dit is voor de mensen die zijn in relatie en wil gaan trouwen, of is verloofd en dat soort van dingen. En je realiseert, hey, iets klopt hier niet. Er is een situatie dat dit klopt niet. En je probeert daaruit te komen, maar je bent getrapt in de situatie. Je bent echt getrapt in de situatie. En ik had gedacht toen ik zag de 2 keer, is een karmatische situatie. Je hebt jezelf hier in deze situatie gebracht. Het is een karmatische situatie, want je hebt de 6 van cups 2 keer gestaan. 2 keer geplaatst. Dus je ziet, deze situatie echt is hier gebeurd. Maar maak geen zorgen, omdat is zoiets als je gids en je engel in de geestelijke wereld probeer je om te beschermen. En voor heel veel van jullie, je wil niet deze persoon creëert een soort van false hope voor jou. Deze persoon creëert een soort van false hope voor jou. En dit is wat hier speelt. Ja. Die creëert echt een false hope hier voor jou. En dit is wat is gespeeld. Dus is echt een beetje raar. Maar dat is precies hier wat is gespeeld. Dan hebben wij die energie van de geliefde en de werkgeleden. Dus als jullie bent op zoek... Als jullie bent op zoek naar werk en dat soort van dingen, je komt in de geledenschap met de juiste mensen en de juiste persoon. Oké? Jullie komen in echt de geledenschap met de juiste mensen en de juiste persoon. En dit gaat best wel goed uitwerken. Voor sommigen van jullie, jullie hebben mee te maken met de nog van bochel, nog van cups, de nog van chalice. En dat is iemand die is tussen 25 en 45. En het is iemand die is een vis, kreef of schorpionetje. Oké? En dit situatie is wat plaats is genomen en waar hier plaats is gezeten. Dus dit is best wel een positieve situatie. De situatie dat hier is gebeurd. Oké? In het weekend daar komt de relatie komt tot een eind. Een soort van eind. Omdat je hebt die energie van je probeert jezelf om te beschermen. En die energie van de dead dat komt op. Oké? Dus als je hier even bekijkt en hier even zien, is dat je komt achter dat de vrouw dat je gaat even gaan trouwen, of de vrouw dat je hebt verloven, dat diegene is daar iemand anders in degene leven. En dat wordt een heel goede ogen-opening voor jou. Is zoiets als... omdat ik zie dat je gids en engel zijn niet blij met de situatie. Zijn niet blij met deze persoon. Omdat het is zoiets als hun zie de gedachte en wat de mensen gedachte hierachter is voor jou. En die gaat hierin steppen en dit is best wel goed. Het is een situatie waar jullie hebben van een vorige leven en deze persoon komt best wel terug en zo heb je gepakt en je betrapt in deze situatie. Maar er is zoiets als jij bent nuchter en diegene is echt sneaky. Diegene doet dingen dat, wow, als jij het weet wat ze doet. Maar nu is zoiets als je gids en engel zegt, jongen, nou, wakker blijven. Ik ga je iets laten zien. Oké? En dan zo hou
je gaat even realiseren dat ze is in een onderrelatie met iemand die is een water zijn. Voor jou, het woord pijnlijk, of het is zoiets als, wat moet ik hier nou gaan doen? Ja, ik was best wel gewaarschuwd hierover, maar ik ging gewoon door. En ik was zoveel keer hierover gewaarschuwd. En maar dit komt zo keihard op dat je weet niet wat je moet denken. Je weet niet wat weg je moet nemen en dat soort van dingen. En dit is wat dat gaat best wel spelen voor jullie. Omdat voor jullie, je gaat even realiseren dat whatever de situatie is, whatever dat is gespeeld, dat ja, dit is best wel wat. Hier moet ik nou gaan even een beslissing gaan maken als ik ga het even verder of niet. Snap je? En weet je, het is geen een leuke plekje wat gaat gebeuren, maar het moet best wel gebeuren, oké? Het is wel moeilijker voor jou, omdat zoiets als je bent al, je geeft je hart en hand naar de persoon en dan kom je best wel achter dat diegene is niet echt eerlijk. Raar, hè? Ja. Ja. Dus, dames en heren, jullie have gratitude. Zeg me bedankt. Zeg me bedankt aan wat het universe heeft aan jou gegeven. Zeg me echt bedankt aan wat de universe heeft aan jou gegeven. Dat is best wel goed. En niet te hard werken, omdat heel veel van jullie mannen gaat proberen even in je werk in te duiken om even deze situatie even weg te vluchten. Maar zeg tegen de universe, bedankt dat je hebt deze situatie aan mij laten zien. En you know, en dan ga je deze situatie gewoon in wat voor manier kunnen proberen om te genezen. Maar gewoon zeg maar, gewoon bedankt. De universe laat je even dit zien voor je gaat dieper in deze situatie, want het is geen prettige situatie. Dames en heren, namaste, tot volgende keer.